De 24-jarige Paula Schot is geboren in Zierikzee. Daar is ze geen onbekende, want 3 jaar geleden was ze nog mosselprinses op de havendagen. Mijn vader is mosselvisser en elk jaar is daar ook een mosselprinses. En dat is dan eigenlijk altijd familie van een van de mosselvissers of betrokkenen bij de visserij. En ik was dat 2015 uit mijn hoofd, ja, dus toen mocht ik die eer dragen inderdaad. Nu valt haar een andere eer te beurt. Want de mosselprinses van toen is nu lijsttrekker van de SGP in Amsterdam. Opnieuw een Zeeuwse vrouw aan het roer. En opnieuw heeft de verandering bij de SGP een Zeeuws gezicht. De SGP is in Zeeland opgericht, dus wellicht dat daar al iets in zit. En we zien ook wel dat in de afgelopen tijd wel meer veranderingen of vernieuwingen vanuit Zeeland zijn gekomen. Of dat daar echt direct mee te maken heeft, dat weet ik niet, maar het is inderdaad wel opvallend. En het lijkt erop dat de SGP begint te wennen aan vrouwen in de politiek. Want toen in januari bekend werd dat Paula Schot de SGP-kar ging trekken in Amsterdam, kwam er zelfs een gelukwens van partijleider Kees van der Staaij. Hij heeft mij geappt, ja. Wat stond erin? Succes, God zegen en succes met alles wat er over je heen gaat komen. Wat dat betreft heeft Lilian Jansen de weg voor haar vrijgemaakt. De Vlissingse lijsttrekker is dan ook een bron van inspiratie voor de Zeeuwse SGP-lijsttrekker in de hoofdstad. Nou ja, ik denk dat ik wel een voorbeeld aan haar kan nemen hoe goed zij de afgelopen 4 jaar het allemaal heeft opgepakt. Ja, wat spreekt je aan in hoe zij zich manifesteert? Heel hardwerkend. Met het oog gewoon op alle burgers in haar gemeente. En ook gewoon haar eigen principes en waarden vast kunnen houden. Ook in deze afgelopen 4 jaar. En dat is denk ik heel belangrijk als je politiek bedrijft. Dat je ook dicht bij jezelf kan blijven. 4 jaar geleden lukte het Lilian Jansen een zetel te veroveren in Vlissingen. In Amsterdam zijn daarvoor 6000 stemmen nodig. Terwijl de SGP bij de Tweede Kamerverkiezingen 600 stemmen kreeg. Een lastige klus. Maar bij de SGP geloven ze al zolang ze bestaan dat niets onmogelijk is.